Je staat in de file? Ja, ik sta in de file. Ja, dat is toch leuk. Ik wil graag sjoelen, maar dat... Iedereen wil sjoelen. Ja, dat is ik zo. Ja. Maar ja, wat, je moet je beurt afwachten nou. Jawel, hè? Geduld is een schone zaak. Ach, en je moet eruit en dan ga je nou de hele dag zitten op je kamer en dat wordt niks. Dan zit helemaal niet in mijn naad, hè. Ik moet eruit. Nou, na ik tijd over heb, dan ga ik dat vissen. Meneer Tromp, Goedemiddag. hoe gaat het met jou? Goed. Ja? Ja, En met jouw vrouw? prima. Going to the chapel and we're gonna get married. Gee, I really love you and we're gonna get married. Rond 2 hier. Ja, Ja. En dat gaat nog steeds goed? het nog steeds goed. Geweldig, ja, nog steeds. Het is niet te geloven, hè? Ja, ik weet het niet. Ja, maar het is echt waar. Het moet je maar ook maar aan Henk vragen. Ja, dat had ik al gedaan. Ja, oh, en vond hij het ook? Nee, hij vond het niet. We hebben vanmorgen al die hapjes gemaakt, gezellig met z'n allen. En nu lekker hier de spelletjesmiddag, maar ja, dat kunnen wij niet aan meedoen, want wij moeten zien dat we wat verkopen. Voor de centjes? Voor de geld, voor de stichting. Voor de stichting, hè. En Henk is daar secretaris van de stichting, dus die is ook actief. Met Theo en die twee, dat is Jut en Jul. Hè? Ja, we hadden een club. En 1 keer in de maand, Jobbe en Jonne. Maar voor de afsluiting doen we dan dit. Wat vind je van zo'n midje? Ja, prachtig hè. Dat wordt tenminste wat voor je dien, nou. En anders, dan zit je op je kamer en dan is, dan verveel je je dood, man. Ja? Ja, nee, niks waard. Nee? Nee hoor. Jullie hebben net zo volle hobby's? Jawel, ik naar de gesproken boeken luisteren, hè. Oké. Ja, dat vind ik prachtig. Ik heb nou weer 6 in de brievenbus gebracht. Nu krijg ik van een week weer nieuw terug. Nou, dan kan ik weer van voor aan beginnen. De 3 en de 2. Ja, ja. Stilzitten, dat ga ik toch niet. Nee? Maar dat houdt je ook jong, hè? Ja, Maar qua speeltjes en zo, je kent wel tegen je verlies? ja, zeker wel. Ja. En dat moet wel, hè? Ja. En ik ben een echte Cambuur-fan, hè? Oh, Ja, ook dat. Ja, daar ging ik altijd nog in, hè? ja, daar ga ik ook nog altijd in, ja. Ja, hè? Ja. De Noordside? Ja, ik zit op Noord. Ja. Ja. En bij de harde kern, hè? Ik heb namelijk de rode draad van de Nou, we gaan naar de goochelaar kijken, geloof ik. Ik zou het gaan doen. Ik hou niet van goochelaar. Ik ben 1 keer beduveld door zo'n vent. Ik moest op het podium komen, dan deed hij wat in mijn handen. En nou, toen was het weer over. En toen was het weg, nou, daar begreep ik niks van. En sindsdien is het over. Erg, hè? Je kunt van dit touwtje, als je goed oplet, kun je daar zo de uiteinden afhalen.